Kijk. Kijk nou jongen. Hier, je racingmachine. Ja, mooi ding. Ik ben er wat tevreden mee voorlopig eerst. En even zien te rit natuurlijk, maar op de eerste indruk is het goed. Deze heeft zeg maar een dicht achterwiel, een speciaal voorwiel. Je ziet hier een beugel op, dus de renner ligt mooi in een tijdritpositie. Ja. Dus helemaal gestroomlijnd. Ja, en dan is de bedoeling dat je gewoon 50 km per uur rijdt, hè? Of nog harder. Ja, we gaan voor harder. Hè? Waarom heb je hem erin? Nou, de oude jongen van 15 hier draagt achter naar kaas, maar past perfect bij de zaak zelfs. Maar de jongen die kan hutfietsen, hij wil hutfietsen en hij doet er alles voor. Dus ik vind wij maar hem ook in de mogelijkheid stellen om met de juiste middelen een goed resultaat te kunnen zetten. 15 hier en een talent dus. Dat joggen wij hem zeer zeker. Ja, hij had een paar nummer 1 posities behalen. En ja, hoe mooier het materiaal, des te makkelijker maar het game zelfs. Hoe best nou zo'n hutfiets van aard worden? Ja, Tommy Park eigenlijk. Ja, die had me op zijn oude fiets zetten. En dan ben ik eigenlijk net weer aangekomen. Vond je het heel leuk? Ja, eigenlijk wel ja. Nou, vooral toen ik bij Otto Webbers kwam. Toen ben ik stadig van wedstrijden erin gegaan en toen werd het pas echt leuk. Wij verwachten dadelijk in de toekomst dat we weer een echte tijdrijder erbij krijgen. We hebben al eentje in Friesland, Luwe Westra. En we krijgen er straks nog weer een nieuwe bij en dat is Douwe Schaarsma. Hoe ziet de toekomst eruit? Nou, ik hoop goed. Ja, de prijzen, wedstrijden winnen, Tour de France. Ah, dat hebben we heel veel vooruit, jongen, maar... Daar heeft toch elke fietser van? Ja, maar moet ik een beetje realistisch blijven op zich. Ik zou heel blij zijn dat ik een goede renner kan worden.